Ik ben bij de omroep en ik ga dus de hele bus vollezen. Check. Dat is het kaartje omdraaien, dat staat er dan. Dat mij is toeval lezen, maar daar ben ik het net helemaal mee eens. Ik jij die net. Oh, dat is leuk. Hé jongens. Oeh, maatje paard. Die komt nergens binnen. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Joet ben ik bij de Chitsvlog Fruittour in Stiers op basisscholen. Basisscholen de Jint in Stiers. Wat leuk dat ik je Joet even speel. Kom maar mij. En wist wat ik doe? Dus zet ik de camera hier even daar. Want ik ken natuurlijk net gitaar spelen en vloggen tegelijk. Dat wordt een beetje lastig, hè? Ik kan hem ook wel vanzelf. Nou, dat is mij ook wel. Dat vind ik een heel goed idee. Kun je me even assisteren? Ja. Tja, dan mag je die zelf filmen, maar je bent door de klas rennen, dan mag je me filmen. Ja. Dat vind ik goed. Doe mij. Yo. Ik ben Irish boy. Hey, yo. Hallo. Fruit. Net zo moeilijk, hè? Ik ben ik zo jacht op hier. Elke dag op een rij. Elke dag was ik een fruit en Joe een topfit bij. Bedankt voor die hulp. Heel mooi. Hey jongens, wat superleuk dat ik je wat fruit brengen mocht en wat vertellen mocht door de vlog. En ik ben heel nieuwsgierig dat je van de media thuis komt even naar scannen, even bij de tablet. En kun je misschien wel leuke Friese vlogs in of speeltjes in erop, versjes. Misschien kun je met je nog wel even een videoclip op zitten. Je hebt hele mooie videoclips opnam. In je van fruit en in je van zwemdiploma. Dus dat is misschien wel heel leuk om aan te nog even te zien. Friesland. Ja, nog eens. Alle dagen nee. Hey jongens, zullen we nog even een groepsfoto kunnen doen en dan ga ik weer verder. Kom maar bij, doen we even een groepsfoto. Zo, nou, alweer een fruittour die in basisscholen de Jint. Hartstikke leuk. Ik zil op naar de omroep, want ik ga nog van alles in de bus, wat even weer waarom, want ik kantoor al die pilaren en de bordjes van chill en dat soort dingen. Nog van de meet and greet, dus het maakt nodig even weer waarom. Dus dan breng ik even naar het kantoor. En verder Joet op de planning, ja, daar komt Joet weer, dus we zullen wel weer een hele leuke dag voor meidje. Via het net te abonneren en te liken en ik neem je Joet weer mij. Nou, en ik ben bij de omroep en ik ga dus de hele bus vollezen, check. Maar ik denk dat ik even een paar collega's chatteren zul. Die me dan correct even helpen om dit al hier naar kantoor te brengen. Want moet ik nog verdieping omheen. Dus ja, dat zit ik even zien te fixen. En dan kan het daar mooi weer op kantoor staan. Daar gaan we het mooiste versiering staan. Dus ja, bepakt en bezakt. Maar ik ga helpen. Wij is gedaan. Karel bij mij? Hey, tot de andere keer. Doei doei. Good day. En begin je in de groep. En weer op naar Broeksterwaard. Dus ik wilde weer even uit de peuter hebben. Ik zie het niet horen van de mond. Ja, hier doet het. Nou, ik ben weer thuis. Ilde luidt op bedje. En ome Jelke, die had Jara al ophellen. Dus die is er. En ik geef wat leuks in de brievenbus, Jara. Als dat het nou eens even valleest. Laat eens je wat vakkant. Of wat ik het vallezen. Groeten uit Sneek. Nou, hoe leuk is dat? En er staat achterop, zaken Ildo, Chits en Jelke. Ik wens je een heel gezellige meet and greet. Wat maakt ze altijd prachtige vlogs, Chits. Ik geniet je ervan dat we er nog lang van genieten maken. En dat het je maar goed gaat mij. Een hartelijke groet uit Snits. Tineke. Nou, hartstikke bedankt. En toen zei Jaren nog iets geiners, want als het kaartje omdraait, wat staat er dan? Dat mij is toeval lezen, maar daar ben ik het net helemaal mee eens. Jelke, wie zit hier en hier bij? Hierbij. Ja, ik zei ze hierbij. Ja, Jelke zei dit bij. En Do? Hierbij. Ja. Nou ja, wel geinig. Dus een kaartje. Hartstikke leuk. Ilde Koesters nog even. En Zaken is nog net thuis. Is nog wel weer aan het voetballen geweest, denk ik. Dus daar wacht je nog even op. En misschien dat we aanstaan wel even naar de boskas zullen. Dat leek dus wel lekker. Als het droeg daar bloot. Ja. Maar Rijn doet het net. Dus dan op de lezen nog en dan gaan we lekker even in het bosje. Ja. Ja. Nou. En Zaken is ook weer thuis. Samen Sjurre. Hoi Zaken. Hallo. Mooiste best. En Ivan. Ivan is er ook. En de jongens moeten aan blijven mij. En we hebben besloten, we gaan naar de bos, maar we gaan even naar de Vlom. Dat is een heel grote tour. Dus we zien dat we daar inklimmen kunnen en maaien. Dat is zien. Hilde die wordt haast wekker, nog eens meidje ik ga wekker. Want anders is het niet meer wurgen, dan gaan we aan die kant op. Maar eerst even een bakje koffie. Lele. Maar niet vragen. Ik ben altijd zo dreig. Ik doe het vast verkeerd. Maar als ik sneller rijd, dan griem ik altijd. Dus
Doe het altijd even. Geduld is een skinne zaak, zei ze dan toch? Ja. Kom op, jong. Zet hem op. Ben ik mijn vierste woord, hè? Nou ja. Ach. Waar wie heeft je zaken? Ach, tuurlijk. Dat wel vraag van hem. Ben, bloem. Ga ze lekker van die ballen smikkelen, sugar. Nou. Nou, Ildo is ik weer van bed. Ildo, kijk mij. Ja, hè? Ze neemt pillen eerst een verjaardagscore, want ik denk dat die witte score net alles heel wit bleef. Nou, dat is soort sneu wezen. Ga ik alleen maar vijf. Maar we net gaan. We gaan op naar de Vallom. Of het weer Veenwouden zo met elke, hè? Het valt onder Veenwouden, ha get. Dus de houtwiel in Veenwouden / de Vallom. Om elke hier gelijk. Net zo mooi, hè? Net zo leuk. Op naar Veenwouden. We binnen in het Vallom bij de houtwiel. Maar we het brechtje daarheen. Welk brecht? Net de Vallom. Oh nee, ja, dit is nog de Vallomseheid. Aan deze kant van de brecht is Vallom en die kant is Veenwoudenseheid. Nou, heid. Omke. Heid. Ik heb de lezer voor mij pas en ik ben vergeten te huren. Beetje, ja, doe ik er mooi sloffen, zeg maar. Ja, wat witte schoenen heb ik maar net wel. Ik ben net echt handig. Nou, zo zie je wat die rij te zien valt. Dan ik denk even eruit en dit is mooi tegen bij huis. We zijn nog in de auto, maar kun je er eigenlijk prima in op fiets heen. Maar ja, een hele uur is altijd met die band, dus ik zei we gaan voor jou het even lekker lui in de auto. Ik wil je fiets. Nee, ja, ik de fiets. Ja, lever. Just de toer al? Heel vier. Kunnen we daar wel een tak keuren, tekst? 3 kilometer, nou dat hoop ik dan na. Ik zeg hem dan, hè? Maar ik zeg hem krijg wel. Nee, ja, daar maar erin, daar heb je dat bordje. Dus daar even shit. Shit, daar gaan we heen. Shit, daarachter is de uitzichttoer. Daar gaan we heen. Ik ga die net, wat heb je? Visjes spotten. Ah, sure. Visjes spotten. Wat je heel daar al je skipjes heen. Gaan we daar even heen? Ja. Oh, heel leuk. Ja, daar gaan we heen. Welkom in de houtwiel. Heel volle stront, maar ik wil instaan. Nou, bedankt Iwan, hè, bedankt. Shit, de houtwiel. Bijzondere natuur, parel in Friesland. Moerassen, blauwgraslanden en water. Zeldzame vlinders, wandelroute. Leuk. Nou, we zullen eens even zien. Maar ik denk net dat we ze aaien kennen. Ik joeg een wit stikje. Ja? Wat een scotjes, hè? Ze zijn een beetje bang voor u. Ze rennen voor u op. Let u het paard even zien. Dan die Oh, sofa. wat lees je hier al hier, hé? Hilda, wat ben dit? Wat is dat? Keuteltjes? Ja, van skiep. Skiepenkeutels. Wat is dit dan? Oh, zie dan. Kom eens zitten. Kom eens. Hey. Dit is mooi. Maar. Hey jongens. Kom eens. Ja, snap ik wel. Snap ik wel. Ik er? Oh, ik maak je kijken geloeren. Valt mij, staat er. Ik ben lekker skier. Ja, dan ben je mijn lampjes, hé. Hi. Oh, Jara. Shit, die Jens, ik komt heen. Is dat? Ja. Er is maar een beetje in, hè, maar ze ben net bang voor die denk ik. Is wel wat? Dat is wel. Ze ben net bang voor Jaren, hé. Zal iets mogelijk, meidje, Jaren? Ze Jaren had ik een skippenvacht, jongen, joh. Ze denken dat Jaren een skipje is. Oh, super tegenbij. Tot de knibbels, Jara. Ja, iets, meidje. Oh, Jara, ik ben heel tegenbij. Hé, jongens. Hele grote brand. Oh, nee, misschien wel van de kei of zo. Oh, Jim, hallo. Kom eens.
Asje, ze wennen al een beetje dus. Ze moest een beetje wennen, hè? Ja. Ja. Maar kan. Ja, tuurlijk, maar dat. Rustig. Heel zachtjes. Oh, dat is leer. Hé, hey, jongens. Dit is mooi. Ja, een eerbelt zien, ik zeg het. Ik ga in de stront sturen. Goed zo, jongen. Mat echt. Wie ben je hier in de natuur? Maar wel wat keutels. Hoofd voorzichtig zakken. Rustig. Dat ben zo vlot. Rustig. Hier een mooie eerbeltje zien, hè? Mooie grienen. Ze gaan nou weer voort. Zullen we eens even zien of we die tour vinden kennen? Ja? Nou, kom, weer naar hen. Kom maar achter de skipjes aan. Ja, zei je poet. En dat niks, joh. Wie haal je de lezen aan? Valt me een slagje terug. Behalve Iwan. Iwan maar daar in stront schrapen onder de schoon. Hey. Doe jongens, ontaast. Ze is ontaast. Poes. Lekker poes. Waar is een poes? Oh, daar. Helemaal naar de kant. Ze gaat hele goede eigen, Hildo. De poepa. Ja. En dat niks, toch? Nee. Nee, door de geitjes van Mem toch ook wel. En de knietjes, die poepen ook wel eens. Ja, erbij. Lekker even boeten. Frisse neus, Helly. Heel vies. Ja, het niks, jong. De alle keutels. Oh, je keutels, ja. Jara stiert nog tussen de skip. Vind je het te leuk, Jara? Ja, dat is echt zo gek op best. Had staf van haar tante. Maar ik kijk spreid in de strand. Doe eens lezen nog, om hier wel even. En jongens, dit is de Vlamster 40, hè? Ja, had men wel reetrieden, hè? Ja. Ja, onder het brechtje trod, hè? Ja. Oh, zo cute. Oh, dat wist echt wat. Oh, vet leuk, Jara. Heel leuk. Maar alle keutels. Ja, je bent al je keutels, Jara. Hier, ik ben zo van het meisje. Oh, voor gisteren. Je Nee. foto's mee. Nou, nou. Laat maar lezen, hè? Ja, leven. Toen ik werkte zat ik in de strandstier, want ik had al haren schoenen. Oké, nou, vader we in de auto gaan, dan maakt je wel zo'n beetje skin. Oké? Wat haast? Oh, een takje. Maar zie je wat Ilda vond het, Jara? Een lange tak. Wauw. Ja, ja, de jongens zijn al omheen. Hallo! Tempo, Rob. Wie kan het sneller? Wie komen er aan? Maar we direct bovenop? Is geen gliedsbaan, is alleen nog klimmen. Dus hier is echt moeras, hè? Ja, ik maak echt toe is het verhaal. We gaan even een zaak op een hege toer. Ja. Ja. Klimmen, klimmen. Mem opzetten. Ja, rennen eerst nog een stukje. Tilt met die aanblijven, oké? Oh, is het Safir van Mem? Beetje sfeer. Tja, dit is een hinderspoor, denk ik, of een kool. Tja, Oh ja. wat is dat? Ga hindertjes rond, denk ik. Zij heeft van mij van die wilde ponies. Zou dat wel wezen? Kom heel, dan rennen we weer rustig verder. Ja, ik heb wat sneller als u. Dus nog maar van die kwarte poortjes, hè? Ja, hier gaan we heen. Maar we omheen. Leuk, toch? Hey. Ja, ik ga weer omheen. Even lekker door de drek. Oh, lekker, lekker. Jongens. Opzetten. Ja, ja, bovenop. Heel goed, meid. Super. Als ligt het takje hier maar even lezen, pakken we die aansel weg. Zo. Eerst even verder klimmen. Dan ga je wel een beetje omheen, hè? Zie je dat? We hebben zaken en... Oh, daar! Zien we verstoppen. Achter de peel. Zullen we eens even zien waar je zien kunnen daarboven? Ik ben wel benijd. Wel heel mooi. Hebben we heel mooi uitzicht. Ik zei hoeven, of sporen van hoeven. Ik denk dat die wilde ponies hier krijgt best binnen. Zei je hem direct net? Nee. Oh. Nou, shit. Maar hebben we daarin, hè? Dus die, dus Zie je niks? Ik zie een niks. beetje van die, echt van die net, maar van die bultjes als dat. Dan is het koeienvlaai, want dan kan je 2 keer in koeienvlaai sturen. Oh, goed zo, jongen. Lekker, lekker. Zit dit? Dat is er al bij wat onderwaaien of wat daar. En dat niks. Dit is een mooi uitzicht. Nou, zien we 4, jongens. Ik zie ook een beestje. Wauw. Tiffany. Nou, zien we volle.
Stephanie. Jo. Zit daar je? Is een hoeske. Ja, dat hebben we vorige keer nog eens. Ja? Dat is van meer van zo'n gemaaltje. Zo. Jongen. Een gamaaltje werd zijn waterpompen. Zo. Dat is mooi Ik gedaan. mag hem net vol litten. Schat. En die orentoer werd hij toe. Want dan moet ik nog het gordeloos uit. Daar ergens. Ja. Maar we daar eigenlijk nog even naar een tarina? Ja, maar dan wil ik nog wel een stukje rennen. Ja, maar nog een stukje rennen. Maar wie keur je aan zijn een beetje waarom? Dat was voor Ilde wat te zwier. Ja, maar ik en Ivan Te die witte vier en te paard- zwier. Ivan en ik witte paard misschien wel een beetje. Want gewoon, er is maar één paard eigenlijk. Ja, maar je moet net het heel blokje om de 6 kilometer schat. Maar gewoon... Je maar ja, nog even een licht stukje die kant op rennen en dan kom je hem achter je zoon. Je bent naar de auto en dan zie je hem nog even bij die orentoer, die betonnen toer. Zie je de trein, jongens? De helemaal in de vierte. De trein. Oh ja. Blauw maar wit. Nou is ze weg. Ivan, is zullen weer we nog fot. even rennen? Je moet ik nog even omkeuren helemaal, hè? Ja, weet je. Ja, maar ik wil die kant vast opkeuren. Dat is misschien handiger. Nee. Ik wil nog een beetje daar. Oeh. Misschien maar met mij? Cool, hè? Zo, ga ik inderdaad beestjes rond, hè, jongens? Kijk, ik heb je! Oeh, maatje paard. Ja. Oeh. Ik kom naar hij. Oeh. Ja, doe maar, jongen. Nou, je bent er wel wurg van, hè? Ja, daar komen ze tegenop. Leidje. Ik sta op je kant. Oh shit, is er achterlangs. Dat is wel leuk, ja. Ja. Zo, ga weer terug. Zo, ga weer langs. Oeh, hallo, jongens. Oh, klimmen, klimmen. Nou, dan was er ook heen. En de hand dus. En vooral hier. Nee, dat is te heeg voor die schat. Kom je maar los. Zaken die gaan je direct los. Tegen de eerste kant. Oh, onder iemand erop. Ja, ik kijk. Een bukken. Oh, paté. Zo, zitten de skipjes nog binnen? Ja. Skipjes binnen nog, heel dan? Yes. Zit. Die zit. Ja, zit ik in. Zo, dat ik in weer steen. Zullen we denken, daar komen ze weer. Als we zeggen, oh, het hoor een keer. Hé jongens. Kom liefie. Doei doei. En dan gaan we nog even naar de orentoer, die betontoer, hè? De Gordeloos Oersjoch, of zo heet dat? Dat is even een shit. Ergens daar, ergens is dat. Maar we rijden even om met de auto, dan ben we er wat sneller. Doe je je model? Ja, maar ja? Dan komt dat door toch? Nou, ja, ik heb we nog net keuren. Op de fiets zit het wel in, maar we gaan in de auto. Alleen je wattels. Doe je misschien wattels? Nee, ik denk dat het voor de beestjes is of zo, denk ik. Ja, Hier nee. mij dan. Zweetje. Stjertjes. Oeh, leuk. Nog eentje? Die grutte? Deze? En twee. Nou, dan is het wel kleren, want met wat thuis echt wel stjertjes. Zullen we deze maar nemen? Ja. Ja? Nou, nemen we die maar. Kom maar. Weer naar de auto. Gooi maar. Zo, jij maar dan als zaak. Misschien wil die wel verdienen. Gooien. Ze moet zelf gooien. Ik heb misschien ook wel. Probeer jij de eerste zaken. Zien we hoe het wetter stroomt, jongens. Misschien hoe snel dat gaat. Ja. Plons. Heel de weg ingooien? Gooi maar in. Yo, goed zo. Zaken net wegzampen. Zo, zie je nog meer stintjes? Kijk wel, we gaan een beetje verder. Hier een beetje in. Ja. Zie hier. Gooien. Oeh. Ja. Ja, plons. Heel de weg nog in zaken. Oh, ja. Roetje. Nou, dat is ook shit. 4 keer zaken. Weet je. Dat is weer net niet Oh. vast. Nou, een beetje scheef hoor. Dat is je scheefste. Ik doe eerst al een liedje zeggen, want ik gooi nou echt maar in de verkeerde hand. En nu ga ik maar Nou, kom op. Wow, dat is cool. Die landen een beetje saai, dus. Kan je als we gaan naar de orentour? Wat moet er dan meer? Kan je als? Ik krijg ze hier nooit bij mij, jongens. Ik krijg ze nooit bij mij. Dit is wel Ja, wat. ze lijkt echt wel viskie. Ja? Ja, die was een hier. Ze steur? Ja, die vleggen cool. Doe maar jaren. Ja. Wow. Hier nog één.
Yes. Zo gaan we naar de auto, kom maar. Jongens, we binnen bij de Griese Tour. Eindelijk. We ben hem te reden op eigen risico. Je bent al je denkt van graffiti. Het ziet er hier wel heel mooi uit. En we zijn er eindelijk. Een heel mooi uitzicht. We gaan naar beneden. Hoi, we zijn ondertussen hierboven. En dit is het uitzicht. Ik ken net heel goed de selfie, maar dit is het uitzicht. En we hebben een alarm en dat is net zo goed. Tje, hier komt ergens heen. Misschien hier. Ik wil weten waar het heen gaat. Even kijken. Waar gaat die heen? Maar wie hier wel werken? Jawel. Nee, die gaat snel die kop. Ja, we gaan weer naar beneden. Doei! En we zijn weer thuis. Ivan gaat naar huis. Zeg maar nou, Ivan. Want een keer groeten thuis, jongen. Ja. Doei, doei. Kan je uitzwaaien? Zullen we eens zitten wat in de brievenbus zit, Hilda? Nou, we hadden een schitterende dag gewoon. Ik heb van de morgen naar Stienswest, naar de basisschool, naar de fruittour. Doei! Doei! En nou ja, van de middag heb ik maar de jeugd, dus even lekker de natuur in West. Heerlijk, een frisse neus halen. En ik zal nou aan hem niet een meidje. De bandjes kunnen wel even in de chill. En dan zitten ze daar weer op. Ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je. En via het net het chill hebt te downloaden op mijn tablet en telefoon. Oh, wat een nice chatslag, Ivan. Hey, hoi. Is hij op? Zit er niks in? Nee, leeg. Nou, hier weer huis. Hey, doei doei.